Ik ga een test doen. En als hij negatief is, dan is het echt super goed nieuws. Zeg maar, We moeten niet bij de pakken neerzitten! Wow! Hoi! Hoi! Bam! Hallo? Knol, power! Dit is niet goed. Dit moet echt even goed maken. Hallo dames en heren en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en ik heb echt heerlijk geslapen. Wel een beetje een kort nachtje geweest, maar dat maakt niet uit, want ik mag eindelijk samen met Myron het huis heel eventjes uit. En later vandaag krijgen we te horen of we helemaal uit quarantaine mogen. Want ik ga een test doen hier in Utrecht. En als die negatief is, dan is het echt super goed nieuws. Dus laten we snel de spullen pakken en meenemen. En dan gaan we naar buiten met dit koude weer. Want damn, ik voel al gewoon serieus in de ochtend dat als ik hier wakker word, dat het gewoon veel kouder is dan normaal. Al met wakker worden, meestal dan loop ik gewoon nog wel even een tijdje in mijn onderbroek door het huis. Maar nu heb ik me echt zo snel mogelijk aangekleed om me klaar te maken om te gaan testen. En ook gewoon omdat ik een beetje koud had. En normaal gesproken heb ik er echt geen last van. Oei, oei, oei. Oei, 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 oei. Ben je er ook klaar voor? Ja, nice. Zeker. Oh, mijn horloge om en dan gaan we testen. Oeh. Oh my god. Oeh. Oh yes baby. Oh, ik kwam thuis van New York en toen was ik helemaal hyped om weer in mijn auto te rijden. Hebben we de auto hier neergezet. Zijn we één dag weg geweest en toen heb ik hem weer een paar dagen moeten laten staan. Maar nu is het weer tijd om lekker gas te geven met het ding. Oeh. Wat een beest is het ook. Niet normaal. Oh, en dan even een heerlijke, lekkere, koude start. Kijk eens wat een lekker weertje. Kan iemand mij trouwens vertellen waarom er twee happen van dit stoplicht eraf is? Dat ziet er raar uit. Dat zag inderdaad echt raar uit. Ik heb geen idee waarom dat is, maar misschien is het met een reden gedaan dat er gewoon de helft van het stoplicht verdwenen is. En de weektijd dat wij in quarantaine zitten, ik heb geen idee. Maar echt lekker weertje. Ik zei net super koud, is het ook 5 graden, niet heel warm, maar het zon schijnt en het ziet er allemaal gewoon lekker vrolijk uit. Want de afgelopen dagen, dat was ook een beetje het zure ervan, precies toen wij in quarantaine zaten, was het gewoon echt heel erg slecht weer. Veel regen. Natuurlijk sowieso snel donker. Doe je dat ook wel eens als je gaat, dat? Ik heb dat wel eens vaker. Vind ik leuk. En dan is het gewoon de hele dag bijna al een beetje extra donker. Maar nu is het gewoon echt licht. Gewoon echt zon en blauwe lucht een beetje. Lekker hoor. Heel erg fijn. Echt prettig. Oh man. Dit ziet er goed uit. Het is een goed begin van de dag in ieder geval. En laten we dan hopen dat we de test echt zo snel mogelijk binnenkrijgen. Krijgen, zodat we daar niet te lang op hoeven te wachten. Want totdat we de uitslag hebben, mogen we pas actie ondernemen en eventueel naar buiten. En nu mogen we gewoon daarheen rijden naar de testlocatie. Maar daarna moeten we ook weer terug. Maar joh, zijn buiten het roze? Ja. Doen we even. Mondkapje op natuurlijk. Zo, dan gaan we. Testje doen. Woep woep. Woep woep. Yes baby. Ik ben zo benieuwd. Ik hoop echt dat ze de uitslag een beetje snel sturen. Ja, dat hoop ik ook. En mochten jullie nou een mondkapje nodig hebben, ik zou zeggen check even knolpauw.nl, want er staan we allemaal nieuwe mondkapjes op. Want die mondkapjes die hebben we de aankomende tijd echt nog wel eventjes nodig. Dus dan weet je in ieder geval waar je ze kan halen. En de nieuwe fluffy hoodie, de roze editie, maar ook groen, blauw en beige, die staan allemaal op knolpauw.nl. Dus mocht je dat leuk vinden en vet vinden wat ik aan heb, dan check even knolpauw.nl. Schatje, ik ga een test doen. Let's go. Succes ermee. Ik ben positief ingesteld. Goed zo. Maar ik wil een negatieve uitslag. Tuurlijk. Dat is het, hè? Ja. Tot zo. Wil je Zwitser al mee als je moet wachten? Nee. Waarom heb je meegenomen dan? Ja, je weet maar nooit wat er gebeurt. Stel voor, we krijgen een lekker band en we staan 3 uur vast. Ja, dan hebben we altijd, hè? Je weet maar nooit waar je Pokémon kan spelen. Nou, dan ga ik even op jou eens spelen, ja? Heb je jou niet mee? Jawel. Oh my god, die zon is zo ongelooflijk fel. Dat is niet normaal. En ik moet hier ergens dus naar binnen. Klein stukje lopen vanaf de parkeerplaats daar. Wow, ik ben zo blij, dames en heren, dat ik gewoon hier buiten loop zo. Jeez. Goed, mij nu even je neus snijden. Beter ontspannen. Uit.
top, goed klaar, man. Top. Easy. Oh my god, dit was de snelste test ever. Die guy was super chill, dat was gewoon bap, bap, klaar. Nou, hoppakee, hebben we gehad. Yes, baby. Let's go. Oh, het voelt lekker om hier buiten te lopen, zeg. Oh, heerlijk, lekker windje. Woe. Zijn we weer. Staan we in de lift, gaan we weer naar binnen. Yes. En dan hopelijk met 1 of 2 uurtjes de uitslag. Maar ik ben bang dat het pas vanavond gaat worden. Maar dan moeten we dus even afwachten. Het was echt ideaal geweest als er vandaag niemand aan de slag was bij de nieuwe woning. En dan heb ik het over de mensen die dus bezig zijn met de studio bouwen of nog wat dingetjes weghalen. Gewoon bouwvakkers. Maar, ja, helaas. Maar eigenlijk ook een heel goed teken dat ze nog bezig zijn. Maar als ze niet bezig zouden zijn, dan zouden we daar serieus langs kunnen rijden. Omdat dat is ook onze woning. Dus dan zijn we ook thuis. Snap je? Ah, sneaky. Dus daar hadden we eventueel dan, als er niemand was op de terugweg van die testlocatie, hadden we er even langs kunnen rijden en even snel wat kunnen filmen voor jullie om te laten zien hoe het er nu voor staat. Maar helaas. Maar dus ook wel weer fijn dat ze daar bezig zijn vandaag. Al sinds 7:30 vanochtend kreeg ik te horen. Want ik kreeg een filmpje van Milan van, oh mijn god, bro, het is 7:30. Ze zijn daar bezig met de kraan. Ik zie allemaal lampen in je achtertuin. Dus dat is wel echt heel erg fijn. Ik weet nog steeds niet hoe het eruit ziet, hoe het ervoor staat. Dat gaan we dus checken, hopelijk straks nog, als ik te horen krijg in de mail of ik positief of negatief ben. En ik hoop dat dat nog gaat gebeuren overdag in het daglicht met dit lekker zonnetje. Want dat zou echt, oeh, die is echt fel. Dat zou echt ideaal zijn, want dan kunnen we nog even een beetje van de daglicht genieten. En ik heb ook gewoon zin om te gaan wandelen met Mario. En ik heb zin om even een rondje te rijden op mijn scooter nu het droog is. En heel veel dingen heb ik weer zin. Het is echt niet normaal wat het met je doet, die quarantaine eigenlijk. Het was ook echt gek om gewoon vandaag weer even naar buiten te gaan, eerlijk gezegd. Ik heb trouwens een minpuntje. En dit is wel echt heel erg balen. Maar dan is het dus echt toch zo geweest dat Mario het heeft overgedragen aan Thijs. Maar niet alleen aan Thijs. Maar ook aan deze jongen, Noël, die heeft deze uitslag serieus net binnengekregen. Positief getest op corona. Hij is alleen verkouden, dus wat dat betreft geen ernstige klachten of heel erg ziek op bed of dat hij niks kan doen. Maar hij krijgt dus wel wat eten en drinken letterlijk voor de deur neergezet. En dan doet hij de deur open en dan kan hij zijn bordje en zijn drinken pakken. Maar dat is dus hoe het gaat nu bij het huis van Noël. Dus dat is wel echt heel erg zuur. Dus Noël, als je dit ziet, shout-out naar jou, beterschap. En ik hoop dat je niet te veel last zal hebben van de corona en dat het gewoon snel voorbij is en dat je weer lekker je eigen ding kan doen. Maar voor de komende dagen zal het voor hem dus ook wel gewoon heel erg alleen op zijn kamer zitten zijn en gamen. Dat kan dus ook nog steeds voor mij gelden als ik wel positief test, maar we gaan eigenlijk wel even vanuit dat het negatief is. Dus ja, tot die tijd. Wachten en nog eens wachten. We zitten lekker op de bank en ik snap dat er misschien wat mensen zijn die ook zoiets hebben van wow, Enzo, je ziet er moe uit, Mario, je ziet er moe uit, maar ons ritme is door de afgelopen week in quarantaine zo enorm naar de Filistijnen. Dat is niet normaal. De ene keer slapen we om 1:00 s'nachts, dan slapen we om 6:00 ochtends, geloof het of niet, echt bizar. Dan slapen we om 4:00 s'nachts, gisteren sliepen we ook weer om 4:30 s'nachts, tenminste ik. Het slaat helemaal nergens op, ons ritme is echt helemaal verpest. En ja, dat ga je dan natuurlijk zien een beetje bij je ogen, hierboven helemaal rood en zo. Ja goed, het is wat het is. Gisteravond had ik hier mega veel zin in en ik dacht voordat ik dat in midden in de nacht ga eten in bed, doe ik het eventjes lekker wat eerder op de avond. En ik kom net van de studio en Myron is Griekenland vlogs aan het terugkijken. Wow, dit is zo leuk om te zien. Ja, dat was zo leuk. Kijk, daar komen we net allemaal van de glijbaan. Oh, dit is echt serieus fantastisch om te kijken. Je gaat Noël nog even van de glijbaan. Deze glijbaan deed zeer aan je rug. Ja, klopt. Kijk dan, hij zit gewoon stil. Wat de hel gaat die lopen? Ja, deze vlog, joh. Ik heb er zo van genoten. En eigenlijk als je het nu zo terugkijkt, dan waardeer je het alleen maar meer. Ja, dat heb ik ook altijd. Want net zag ik zo die zon en ons bruine huid. En dan gewoon die omgeving en de blauwe lucht. En dan denk je echt, oh mijn god, dat was echt zo leuk. Het is sowieso echt bizar hoe je huid en zo en je haarkleur kan veranderen door de verschillende periodes die je hebt. Vooral van zomer, winter natuurlijk. Van koud naar warm. Ja. Dan is dat echt wel een groot verschil. Maar je huid ziet er goed uit trouwens, moet ik zeggen. Ja, die krentenbaard is weg, hè? Ja, dat is wel echt nice. Het is wel echt droog geworden van die antibiotica, maar dat is logisch. Dat bijt natuurlijk super erg. Ja, dat hoort er een beetje bij. Maar ja. Wel beter, hè? Dat is wel de eerste. Zo, we hebben elkaar nog steeds geen kusje gegeven. Nee, gewoon. Als echt. Het straks negatieve uitslag is, dan doen we dat, ja? Ja, nou, daar zijn we nog steeds op aan het wachten. En in de tussentijd hebben we het gewoon prima voor elkaar. Zo zijn we lekker aan het chillen, shippies. Ik heb hier mijn Pokémon. En dan een oude vlog terugkijken. Gewoon mijn eigen vlog terugkijken. Maar het is serieus echt een vibe. Jij doet dat nooit. Ik doe dat nooit, dus het is best wel zeldzaam. Maar ik vind het wel echt leuk om zo terug te zien, serieus.
Vooral dit soort vlogs. Het is echt, die vakantievlogs altijd, echt perfect. En we deden dus laatst een Q&A. En misschien is het wel leuk om een keertje te gaan reageren met z'n tweeën op allemaal oude vakantievlogs. Of überhaupt oude vlogs. Op welke vlogs moeten we gaan reageren? Laat het even weten in de reacties. Maak gewoon een lijstje van 10 vlogs achter elkaar waarvan jij denkt van, oh, die moeten jullie echt kijken en even op reageren. Ja. Dat lijkt me echt heel erg leuk om terug te zien namelijk. Aangezien ik dus nooit eigenlijk vlogs terugkijk. Dus laat het weten in de reacties. Zou ik leuk vinden. Oké, we zijn nog steeds vlogs aan het kijken. Nu over winter. Want ja, hier zakte Noël door het ijs met de fiets. Oh, wij gaan nu al gewoon weer helemaal stuk daarom, hè. Zo grappig. Zo grappig, gewoon niet normaal. Maar sowieso, Enzo Knol Shorts moet je ook echt gaan checken. Want dat is mijn derde YouTube-kanaal. Ja, en vandaag... Vandaag is de eerste dag dat er video's online komen. Ja, dus net om 2 uur. Deze vlog komt om 4 uur online. En om 2 uur is al eerst de shorts geüpload. Dus ja. Ga snel naar Enzo Knol Shorts. Het staat allemaal in de beschrijving. Ik heb gewoon 3 YouTube-kanalen nu. Enzo Knol, Enzo Knol 2 en Enzo Knol Shorts. Echt ziek. Ja, dat is echt vet. En ook op Enzo Knol Shorts de hele maand december gewoon leuke fragmentjes. Kan zelfs meer. Als mensen zelf stukjes uit vlogs hebben, dan moeten ze dat echt laten weten. Want dan kunnen we dat ook gebruiken. Dus zet vooral in de reacties ook een tijdcode en een vlog. Wat jij zeg maar het leukste momentje vond. Dan kunnen we die uploaden als short. Klopt, maar ik weet al waarom jij gaat filmen. Want je wil dat ik op de mail ga. Juist, want het is nu 12 uur. Ja, ik heb mijn telefoon niet hier. Dus dan moeten we even naar de studio gaan. Om te kijken of ik de uitslag binnen heb. Het zou wel moeten. Ja, het duurt echt veel te lang. Ik had echt gehoopt dat we om 9 uur of zo nog even een rondje buiten konden lopen. Maar... Ik had gehoopt dat ik het in de middag zou krijgen. Ja, dat was wel mooi geweest. Maar Thijs deed om 11:30 een test en die kreeg om 10:15 de uitslag. Ja. Heb je hem? Nee. Echt niet? Waarom doe jij zo? Echt niet? Nee, kijk in je spam. Nee, niks. Heb je ook geen sms'je gekregen op je telefoon of zo? Dat weet ik niet. En weet je zeker dat dit het e-mailadres is die je doorgegeven hebt? Ja, ik heb gewoon... Je moet gewoon inloggen op je DigiD toch? Of is dat niet? Je hebt toch die afspraak gemaakt met je DigiD? Misschien kan je gewoon inloggen. En dan zie je dan de uitslag. Je bent niet boos toch? Nee, ik ben niet boos. Want bij mij kreeg ik wel een mailtje. Oké, ik ga even inloggen. U kunt het resultaat van de test telefonisch of online krijgen. Heeft u laten weten dat u het resultaat van de test telefonisch wilt ontvangen? Of heeft u geen DigiD? Dan belt de GGD zo snel mogelijk met de uitslag. Heeft u wel DigiD? Dan kunt u ook de uitslag zien op de website. Ja, daar... Ik wil de uitslag weten. Ik hoop dat erbij staat hoe laat die uitslag geüpload is. Als het om 2 uur of zo was, hè. Oh mijn god. Zijn we voor niks binnengebleven. Ja, jij zei dat ik een mailtje kreeg. Nou, geef mij de schuld. Ik vroeg aan jou, heb je gevraagd? En jij zei, nee, ik krijg vast wel een mailtje. Ja, dat zei hij het namelijk. Ja. Uitslag coronatest. U bent op 29 november getest. De uitslag is er nog niet. U krijgt een e-mail of telefoontje als u uitslag er is. Shit! Ja, het is echt balen hoor, dit. Dat is echt kloten. Ja, ik weet het man. Hoe kan dat? Irritant! Ja, dat is nu 12 uur. Je hebt vanochtend getest. Zoek eens hoe lang het duurt. Hoe lang duurt de uitslag van GGD? Als u bent getest op corona, krijgt u zo snel mogelijk de uitslag. Meestal krijgt u de uitslag binnen 24 tot 48 uur. Oh mijn god, ben je serieus? Ja, dat staat er binnen 24 uur tot 48 uur. Nou, dan hopen we maar dat als we morgen vroeg wakker worden dat hij binnen is. Ja, ik hoop het ook. Ja, het is wat het is, schat. Ik kan er ook niks aan doen. Nee, ga maar weer Pokémon spelen. Het is al goed. Ja, bijna, bijna. We willen een nieuw dansje en ze zijn aan het oefenen. Maakt toch niet uit. Weet je waar je ook blij van wordt? Maaien! Dat vind ik niet leuk. Dat is niet nice. Het ruikt helemaal niet lekker dan. Echt wel. Nee. Het ruikt echt super lekker. Naar sinaasappel of zo. Ja, ik hou wel even van iedereen. Oh, ruik dan. Dat is toch fijn? Nee. Kreeg je het in je mond? Nee, hè? Nee. Doe het. Oh, lekker hè? We doen hem eens, het dansje die we willen oefenen. Ja, je doet het echt wel goed hoor. Alleen je moet die laatste met een stap, met 2 stappen. Dat moet ik zo doen? Ja. Ja. Dat was hem. Ja.
jij bent zo lief. Maar het is zo gek. Doe jij hem eens dan? Jij kan hem echt goed. Doe jij hem eens. Jij kan hem echt super goed. Ja, ik weet dat helemaal niet, dat ik hem goed kan. Jawel, doe okay, maar. Oké, komt ie. Ja, mooi joh, in één keer. Zo goed. Ik hoor dat nummertje ook in mijn hoofd. Ik weet niet eens wat ze zingen, maar ik hoor Ja, ik had hem gisteren voor het eerst gezien en sowieso ben ik best wel actief op TikTok. Oh, misschien heb je het nu gehaald. Ja, ik heb het gehaald. 1 miljoen volgers. Waarom zeg je dat niet tegen mij? Ik heb het gehaald. 1 miljoen volgers. Ik zei ze tegen en zo, oh, je hebt 999.000,9. En jij meteen, oh, maak screenshot. En dan heb je 1 miljoen gehaald en dan zeg je dat niet. Je had het toch gewoon al gezien? Nee, maar ja, ik ga ervan uit dat hij nu wel op de miljoen zit. Ik heb het nog niet gezien. Nee? Nee. Zal ik even kijken? Ja. Miljoentje! Amelie. Amelie. Hey. Hoi, joh. Heb jij een miljoen? Ja, ik heb een miljoen. Daar gaat hij. Zijn jullie er klaar voor? 1, 2. Ja! Nee, ik heb geen zin om het op te nemen. Maar wel echt sick. Ik heb 1 miljoen volgers en 10,7 miljoen likes op TikTok. Wel echt, echt ziek hoor. Dat is echt veel. Die wel. En op Insta serieus bijna 2 miljoen. Hoe kan dat? Ja, het is echt bizar. Gekkenhuis samen sneren. Oi, oi, oi. Oei, oei, oei. Ik had serieus, ik heb vandaag zo lekker de dag begonnen. Maar gewoon nu ik geen uitslag heb gekregen, ben ik serieus wel echt gewoon verslagen even. Wil jij heel eventjes jouw agressie kwijt misschien? Is dat een optie? Misschien wel, ja. Want ik snap dat jij dat vervelend vindt. Ik vind het zelf ook vervelend, maar we kunnen niet bij de pakken neer zitten. Snap je? Mm-hmm. Zeg dat in de camera. We kunnen niet bij de pakken neerzitten. We kunnen niet bij de pakken neerzitten, want we moeten positief blijven. Zeg maar. We kunnen niet bij de pakken neerzitten. Harder. We kunnen niet bij de pakken neerzitten. Want? We moeten positief blijven. En nu nog 1 keer en dan heel hard met heel veel passie. We kunnen niet bij de pakken neerzitten, want we moeten positief blijven. Goed zo. Oké, dan gaan we nu eventjes onze agressie kwijt. Oh, dat ben ik. Kom maar. Hoi, yo. Dat scheelde echt niks. Niks gewoon. Zo, afweer. Ja, moet ik mijn agressie kwijt of jij? Want dit keer. Volgens mij moet jij je agressie kwijt. Ja, dan ben ik nu verloren. Het is allemaal goed, klaar. Ik ben rustig. Ik ga er vandoor. Succes. Ja, ben je nu in één keer helemaal klaar? Oh, wow, yo, jij kan echt goed trappen, zeg. Doe jij. Wil je het bedje er nog bij op? Of denk je dat dat te veel wordt? Misschien is dat wel handig. Heb je wel eens nagedacht dat dit een microfoon is? Weet je, heb jij wel eens... Zeg dan nog eens, we moeten niet bij de pakken neerzitten. We moeten niet bij de pakken neerzitten, want we moeten positief blijven. We moeten niet bij de pakken neerzitten, zitten, want we moeten positief blijven. Oh, die was zo hard. Nu ben je boos, hè? Ja. Nu ben je boos. Je maakt me kapot. Oh, die was pijnlijk. Die kwam in je buik, hè? Sorry. Ja. Sla me helemaal kapot. Ja, maar weet je wat het is? Nee, we moeten niet. We moeten niet bij de pakken neerzitten. Want? Want we moeten positief blijven. Goed zo. Maar weet je wat het is? Nee, vertel. In de microfoon. Weet je wat het is? Nou? Kijk, als jij zeg maar deze zo houdt. Ja. Ja. En jij laat hem los. Ja. Dan hoort hij dus niet meer jouw hoofd te raken. Klopt. Dat is een bepaalde wet, hè? De wet van Murphy. Murphy, toch? Mercy, denk ik. Nee, niet de wet van genade. De wet van nee, Murphy. Het is Mercy, niet Mercy. Volgens mij de wet van Murphy. Oké, okay, jij hebt gelijk. Volgens ik weet niet of dat überhaupt de wet van Murphy, Mercy is, dit. Maar er bestaat een wet van Murphy, Mercy, inderdaad. Ja, want als je dit zo loslaat... Okay, dan gaat hij, ja. Never. Dat is wel spannend, toch? Dat is wel spannend, hè? Ja, dat zeg ik net. Ik denk dat hij nu tegen die stoel aanklapt, of niet? Daar. Oh. Oh, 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 wat zou zijn, hè? Vind je dat eng? Wow, dat is zo eng. Oh, oh, ik dacht dat ik hem had ook. Pak hem. Oh, ziek, hè? Ja, dat kan dus niet, want hij krijgt niet meer snelheid. Verliest snelheid. Ja, hij verliest snelheid, dus hij kan nooit meer tegen je aan. Nee. Zie je? Dat is dus de wet van Murphy, geloof ik, hoor. Nou, dan heeft die Murphy dat toch wel goed uitgezocht. Ja, nou, dat is gewoon hoe het hoort.
Zo, nou dat wel. Was niet echt een goeie, hè? Dat is wel raar, hè? Zeg het nog één keer. We moeten niet bij de pakken neerzetten. Nee, maar een keertje gewoon met passie, hard. En niet alsof je het van mij moet zeggen. We moeten niet bij de pakken neerzetten, want... Schatje! Nu moet je wel echt even een keertje serieus meedoen, oké? Okay? Want ik zie dat het echt superleuk is. Doe gewoon jeuk aan mijn anus. Nee, maar dan moet je ook gewoon krabben. Oké. Okay. Niet hier, maar wel op de wc. Oké. Okay. Ja, ga je dat dan straks doen? Mhm. Ga je dan één keer nu voor mij zeggen, positief? Dat is goed. Dan wil ik wel een ander petje op. De pet? Waar is die pet? We moeten niet bij de pakken neerzitten! Maar we moeten positief blijven! Ja! Ja! Wow! Yes, baby! Zeg het in de microfoon, yes, baby! Yes, baby! Ik zeg yes, baby! En ik zeg yes, baby! Yes, baby! Wow! Hoi! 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 Juist! Yes! Dit is de een... En dit is nou de energie die ik bedoelde, die ik miste net. Johnny, hoe is het met je? Je gaat goed, jongen. Ja? Je gaat goed. Waar heb je allemaal uitgevreten dan de laatste dagen? Johnny heeft ook even last gehad van corona. Zij is een tijdje weg geweest. Hij is er weer, gek! Hij is er weer! Mooi, mooi. Dan zit de geit uit te kijken dan. Je loerde. Zo. Gek, nu heb ik geen hoofd meer, hè? Oh. Kun je niet meer loeren? Hij loert nu vanaf beneden. Echt, hè? Denkt jij wel niet? Wat denkt jij wel niet? Ga, dat... Doe maar! Denkt jij wel niet? Johnny. Knietje op je hoofd, doe maar! Bam! Moet je eens even luisteren, hè? Wat zeg jij? Wat zeg je eruit? Wat zeg jij? Doe normaal, je kunt corona! En genoeg van jou, ja! Kap nu! Wegwezen! Word allemaal scheidsziek van jou! Dit is corona. Ik denk dat de buren nu echt denken dat we ruzie hebben of zo. Nu ze geschreeuw horen. Ja, oeh! Ja, oeh! Ja, oeh! Ja, oeh! Ja! Oeh, ja, oeh, ja, oeh, ja, oeh. Yes, yes, yes. Zie. Hallo? Ja, wat is er gedaan? Wat is er gebeurd? Wat heeft Johnny gedaan? Johnny, de buurvrouw die belde net aan, maar Johnny die was helemaal agressief geworden. Meen je? Hij was zo boos op corona. Echt? Ja, maar hij is net weg. Ja, wie? Johnny. Corona niet meer. Oh. Die gaat niet meer. Helaas. Bij jou wel, hoop ik. Ja. Maar die uitslag hebben we nog niet. Man, gebeurt die allemaal? Ja, maar de buurvrouw kwam ook, hè? Ja? Ja. Meen je? Die was helemaal boos. Wat dan? Ja, omdat Johnny zo'n lawaai maakt hier zo. Meen je? Ja, dat meen ik echt. Oh, dan moeten we het bosje bloemen kopen voor de buurvrouw. Denk ik ook. Een glaasje wijn ook. Denk ik ook, ja. Twee flessen. Denk ik. Ze was echt boos. Ik denk echt dat ze dacht dat we ruzie hadden. Misschien wel, ja. Misschien wel, ja. Had je ruzie met Johnny? Ik niet, nee. Johnny had ruzie met die paal. Meen je? Hij is of dat corona was, joh, gek. Echt? Ik zei nog niet aan hoeren. Oh mijn god, wat gebeurt hier allemaal? Ja, dit is niet netjes van Johnny, serieus niet. Nee, maar kijk, hij heeft ook gewoon hierop gespuugd en alles, hè. Oh, dan moeten we schoonmaken. Dat is echt vies. Ja, dan moeten we schoonmaken. Straks is hij positief getest. Dat is niet best. Dat kan echt niet. Nee. Ik zag dat spuug hier. Hij sloeg en het spuug vloog op de Charmander. Nee, joh. Kan toch niet? Dan is toch mijn Charmander? Ja, dan moeten we die ook schoonmaken. Dat is echt zo vies. Hij mag hier nooit meer komen. Wie niet? Corona. Oh, dit is niet leuk, mensen. Even serieus. Er loopt hier zoveel slijm heen. Sorry, dit was echt niet de bedoeling. Joken.
De onderbuurvrouw, ik was gewoon zo geschrokken. Dit is niet goed. Dit moet echt even goed maken. Jij was geschrokken? Ja, van wat Johnny heeft gedaan. Oh ja, dat vind ik ook echt bizar. Ja, dat is echt niet oké, hoor. Johnny kan zich niet inhouden. Dat is echt niet... Je hebt het aan mijn hand. Dat is ook niet oké. Okay. Ja, nou, dat is jouw broer, hè? Dit is mijn broer. Nee, maar serieus, dit kan echt niet, dames en heren. Ik zei nog, het is 12 uur tegen Johnny. Ja. Ik zei ook dat tegen jou, hè. Je hebt niet goed in de gaten gehouden voor Johnny. Nee, maar Johnny... Nee, maar serieus, kan... Johnny, jij ging weg? Nee, maar ik zei nog tegen jou, voordat ik wegging, en voordat Johnny kwam, zei ik nog tegen jou, zei ik nog, het is 12 uur. Ja. En toen zei je, dat kan wel even. Toen ben ik weggegaan en toen kwam Johnny, die vernielde de hele boel. Johnny verscheen in één keer uit niets achter die boksbal vandaan. En toen? Toen ging hij erop los. Oh, meen je? Ja, dat is niet goed hoor, dit. Dit is wat quarantaine met ons doet. Ons. Met Johnny? Ja. Ja, met ons gaat oké. Okay. Nee, kijk, ik wou alleen maar dat jij gewoon even heel enthousiast zei van... Niet bij de pakken neerzitten, want hè, we moeten gewoon positief blijven. Precies. Ja, nee. En toen ineens... Ja, maar dat snap ik, schat. En die nam dat veel te serieus. Ja, klopt. Nee, klopt. Die nam dat veel te serieus. Die keerde gewoon zo, van positief, boom, naar negatief. Toen kwam die buurvrouw. Ja. Want die is wakker geworden. En waar was Johnny toen dan? Waar is die eigenlijk? Dat weet ik ook niet. Maar is die... Iedereen dat is zich verstopt. Moet hem zoeken? Ja. Ja? We moeten hem zoeken. Dat denk ik ook. Kom, ga even zoeken. Waar kan die zijn? Wat denk jij? Ik weet het even niet. Ik weet niet wat die kan zijn. Ik denk dat we gewoon even... Misschien een wasbak. Zou je denken? Het is wel goed donker, hè? Dat is wel donker. Ik denk dat Johnny denkt, ga hier zitten, want daar gaan ze me nooit vinden. Nee, want het duurt nog wel een dagje voordat het mij in de was doet, denkt hij. Precies. Ja, ga jij maar voorop. Ik durf niet meer, hoor. Ik ben gewoon bang geworden voor Johnny. Ga jij maar lekker voorop lopen. Ik loop achter jou aan. Als jij naar dat washok loopt, dan kijk ik goed om me heen. Hij moet wel in dat washok zitten, hoor. Ik ga wel even kijken. Hij is hier niet. Goh. Johnny, wat doe je daar boven? Kijk maar aan als ik tegen je praat. Wat doe jij daar, joh? Gek. Ik ben te slapen, man. Wat doe jij hier? Jokers, als ik boos op jou, je moet snel weg. Waarom schreeuw je zo? Ik ben aan het slapen, man. Hier? Ja. Dit is helemaal niet jouw bed hier zo, joh. Gek. Nee, hoeft toch ook niet? Johnny, kom nu naar beneden. Nee. Kom niet van die droger af. Nee, dat durf ik niet, is te hoog. Ik haal Enzo erbij, hè? Nee, niet Enzo erbij. Nee, alsjeblieft niet. Nee. Ik roep hem. Als je nu niet van het ding afgaat, roep ik hem. Oh, wat was? Je hebt nog 10 seconden om van het ding af te gaan, anders dan roep ik Enzo. Nee. Hey! Waar is stoffig hier? Oh. Nee, dat normaal nooit last van. Of is dat corona dat ik niet is? Oh, dan moet je al helemaal snel wegwezen. Ik zei net al van corona. Ja, dat is karma dan, hè? Heb ik hem dan nu te pakken? Denk het wel. Omdat ik de buurvrouw wakker heb. Ja, zeker. En omdat je kut corona zei. Kom maar, Johnny, kom maar. Hoe kom ik hier nou af? Ja, hoe ben je erop gekomen? Ja, dat weet ik ook niet meer. Ik had mezelf allemaal niet onder controle. En nu dan? Gewoon springen. Wat doet dit? Niks, gewoon leuk om aan te draaien. Spring maar, kom maar. Wat was dat geluid? Ik weet het niet. Hoor je dat? Nee. Kom dan niet uit op die grond, jongen, voor Joka. Jawel, dat denk ik wel. Maar ja, je hebt er zelf naar gemaakt, hè? Ja, dan praat jij net als ik. Dus normaal dan. Oké, sorry, spring er maar vanaf. En nu wegwezen, want ik ben nu helemaal klaar met jou, Johnny. Als je nu nog één keer iets flikt, dan ben ik meteen klaar met jou. Dus, je springt nu er vanaf. Als jij valt, dan trap ik je na. Nee, niet doen. Dus, Ik tel tot 3 en dan spring jij. Oké. 1, 2. Kom daar naar 3 of valt, ik weet niet meer. 3. Oké. Oh, alsjeblieft. Je bent gevallen. Oké. Waar is Johnny? Hij is weg. We zijn er van hem af. Ik heb hem net gemist. Ja, ik denk dat hij naar Joke is om zijn excuses aan te bieden. Ik wil hem nog vangen met een pokebal, maar... Helaas. Oké, dit sloeg helemaal nergens op, mensen. Nee, dit sloeg wel ergens op. Nee, dit hele ding had een boodschap, schat. En dat was? Dat corona je soms gewoon helemaal gek kan maken. Nee. En dat we niet bij de pakken neer moeten zitten. Precies. Want we moeten positief blijven. Precies, dat was de boodschap. En nu is die jou duidelijk, hè? Ja, en nu dan doen we even zo'n aftiteling. Dat we dan even alle acteurs bedanken. En het editwerk bedanken. Dat komt dan nu allemaal zo met een muziekje, toch? Aan het einde altijd? Tuurlijk. Zo'n sketch? Tuurlijk, zeker. Zeker. Ja, oké, dat komt dan nu.
Hey dames en heren, even zonder gekkigheid. Shoutout naar mijn onderbuurvrouw. Het spijt me, sorry. Ik ging even helemaal los. We werden gek. Het is nu 3:00 in de nacht. Ik heb nog steeds mijn uitslag niet. En ik dacht, ik ga net zo lang opblijven totdat ik mijn uitslag heb. Maar het gaat echt nog wel duren tot morgen sowieso. Dus, ik begrijp, steeds meer uitslag niet. En ik dacht, ik ga net zo lang opblijven totdat ik de uitslag heb. Maar het gaat echt nog wel niet helemaal. Nou, precies wat zij zegt. Dus ga ik nu de vlog maar afsluiten en ga ik lekker naar bedje toe. Heel erg bedankt allemaal voor het kijken naar de vlog. Hopelijk hebben jullie een beetje kunnen genieten. Vergeet niet even dat duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. Morgenochtend heb ik ook een afspraak bij het ziekenhuis. En ik zou gaan sporten bij Pim. Eindelijk weer samen met Myron. Dus ik hoop dat het allebei door kan gaan. Dus vingers gekruist, duimpje omhoog voor mij. Dat zou ik heel erg waarderen. En dan zeg ik, zoals altijd, dikke, vette peace.